Vandaag een antwoord op de vraag van Ans. Vroeger, nou ja, in het verleden, hadden de man van Ans en Ans zelf een vaste gewoonte. Namelijk een fles cola 's avonds openschroeven en deze gezamenlijk leeg drinken in één avond tijd. Dus ze dronken gezamenlijk een hele fles cola leeg. Hier doet Ans niet meer aan mee, want Ans heeft overgewicht en zij kan toch echt zo'n suikerrijk, calorierijk drankje als cola niet hebben. Wanneer ze dit zou blijven drinken, dan valt ze gewoon niet af en komen er alleen maar extra kilo's bij. Dus ze is hiermee gestopt. Nu is het zo dat de man van Ans totaal niet dit probleem heeft. Niet dezelfde lasten draagt. Namelijk dat hij aankomt na het drinken van een suikerrijke, calorierijke drank zoals cola. Of ook een andere calorierijke drank of consumptie van andere calorierijke voeding. De man van Ans neigt zelfs naar ondergewicht. Hij is graadmager. Wat wel is ontdekt is dat de man van Ans een verhoogd cholesterolgehalte heeft en een verhoogde bloeddruk. Dus vorig jaar ontdekt en sindsdien zijn ze voeding rijk aan cholesterol en verzadigd vet. Met name vette dierlijke voeding zijn ze aan het minderen en zijn ze ook zoutrijke voeding aan het minderen. En er staat niet meer standaard de zoutpot op tafel. Dit zijn ze allemaal aan het minderen vanwege dat verhoogde cholesterol. En die verhoogde bloeddruk die bij haar man is ontdekt. Maar cola, een suikerrijk drankje, een calorierijk drankje. Volgens Ans kan haar man, vooral omdat hij die calorieën wel kan hebben, kan die wel gebruiken, want hij mag eigenlijk wel wat aankomen. Die kan hij best af en toe door blijven drinken, is het vermoeden van Ans. Maar om dit zeker te weten, is dus vandaag de vraag van Ans: klopt het dat mijn man, als we maar doorgaan met het verminderen van ons zoutgebruik en doorgaan met het verminderen van voeding waar veel cholesterol en verzadigd vet in zit, dat we dan alles doen wat we kunnen doen met betrekking tot een verhoogde cholesterol en zijn verhoogde bloeddruk, dat we daar maar niet met de voeding aan bijdragen, maar dat de cola consumptie los van staat en dat hij dus prima, in tegenstelling tot mij, een glaasje cola kan blijven drinken elke avond of twee. Nou, Ans, wanneer wij horen dat wij een verhoogd cholesterol hebben, zoals jouw man te horen heeft gekregen, wat horen wij dan vooral? Wat leren wij dan vooral? Dat we inderdaad, en dat hebben jullie toegepast, de consumptie van voeding rijk aan cholesterol, maar ook voeding rijk aan verzadigd vet, toch wel wat moeten gaan minderen, willen we dat we met onze voeding niet bijdragen aan een verdere verhoging van dit al verhoogde cholesterol. Willen we dat dit ook wel weer gaat dalen? Nou, dit hebben jullie toegepast. Wat we echter niet leren, vaak, of niet te horen krijgen, is dat je cholesterol ook verhoogt en dus ook verder verhoogd kan raken wanneer er behoorlijk regelmatig, vaker dan gebruikelijk, een flinke hoeveelheid insuline moet afgegeven worden in jouw lijf. En hoe kan dat? Omdat insuline de vorming van cholesterol door jouw lever stimuleert. Jouw lever is namelijk in staat, los van hetgeen jij eet, om cholesterol zelf te vormen. En als jouw lever daar regelmatig toe gestimuleerd wordt, dan kan ook daardoor je cholesterolgehalte, want daarna wordt het in de bloedbaan gebracht, verhoogd raken. En dus ook verder verhoogd raken als dat al verhoogd is. Wat doet een hoge afgifte van insuline in jouw lijf stimuleren? Dat is voeding of drank die nogal sterk een piek in jouw bloedsuikerspiegel, een sterke stijging van het glucosegehalte in jouw bloedbaan doet veroorzaken. En weet je wat cola, een suikerrijke drank, wat deze doet? Een sterke piek in jouw bloedsuikerspiegel veroorzaken. Met als gevolg dat dus als reactie op die piek in de bloedsuikerspiegel na de consumptie van cola
veel insuline afgegeven moet worden in je lijf. Dit hormoon, dus de cholesterolvorming, de nieuwe vorming van cholesterol door je lever doet stimuleren. En dan je cholesterolgehalte ook hoger wordt. Dus als je regelmatig een glaasje cola drinkt en dus regelmatig die piek hebt in je bloedsuikerspiegel en een verhoogde afgifte van insuline, ook dat kan bijdragen aan een verdere verhoging van je cholesterol. Dus met betrekking tot je man en zijn cholesterolgehalte, in dat opzicht, nee, is het niet heel verstandig. Ook al komt hij geen grammetje van een glaasje of misschien zelfs een hele fles cola aan, het is toch niet verstandig om die cola door te blijven drinken, omdat dit ook nadelige effecten kan hebben op zijn cholesterolgehalte die al verhoogd is. Kijken we naar de bloeddruk. Wat horen en leren we wanneer iemand, zoals jouw man, een verhoogde bloeddruk heeft? Dat we vooral de consumptie van zoutrijke voeding moeten minderen en ook zelf niet zoveel met de zoutpot moeten blijven strooien. Dit ook hebben jullie toegepast. Maar weet dat ook je bloeddruk verhoogd kan en zal raken wanneer er regelmatig een productie van stresshormonen plaatsvindt in je lijf. Welk effect hebben stresshormonen namelijk? Stresshormonen die stimuleren de terugresorptie en het dus niet uitscheiden van het mineraal natrium. Dat mineraal wat in zout en zoutrijke voeding aanwezig is en waarom je dat juist moet minderen, omdat dat mineraal in opgeloste toestand, wanneer dat aanwezig is in hoge mate in jouw bloedbaan, vocht tot vasthouden en daardoor jouw bloeddruk verhoogt. De druk tegen jouw bloedvatwand, welke dan verhoogd wordt door het vocht wat vastgehouden wordt door dat mineraal natrium, wat rijkelijk aanwezig is in zout en zoutrijke voeding. Maar als jij dat mindert en je zou de productie van stresshormonen regelmatig teweeg brengen in jouw lijf, stresshormonen die de terugresorptie van natrium door jouw nieren stimuleren en als gevolg daarvan net zo goed vocht vastgehouden wordt in je bloedbaan en jouw bloeddruk verhoogt, stresshormonen zorgen dus ook voor een verhoogde bloeddruk, ook al heb je niks zout gegeten, ja, dan kan alsnog jouw verhoogde bloeddruk niet dalen en zal deze nog verder verhoogd raken, ook al heb jij niks zout gegeten. En weet jij wat cola teweeg brengt? Cola, wat ik net al zei, brengt een sterke, snelle stijging van jouw bloedsuikerspiegel teweeg. Met als reactie daarop een scherpe, snelle, grote afgifte van insuline. Als gevolg daarvan daalt jouw bloedsuikerspiegel ook eigenlijk wel behoorlijk snel. En die sterke stijging en sterke daling van jouw bloedsuikerspiegel, dat is stress voor jouw lijf en een reden voor jouw lijf. Omdat met het dalen van jouw bloedsuikerspiegel ook het vochtgehalte in jouw bloedbaan daalt. Want glucose kan alleen maar in je cellen ingeloodst worden dankzij insuline samen met vocht. Dus opeens daalt jouw bloedsuikerspiegel sterk en daalt het vochtgehalte in jouw bloedbaan sterk. Wow, en dat is stressvol voor je lijf. Dus een reden om stresshormonen af te geven. En die stimuleren dus je nieren natrium niet uit te scheiden, maar vast te houden in je bloedbaan met een verhoogde bloeddruk als gevolg. Dus cola, behalve dat deze door die pieken in jouw bloedsuikerspiegel verhoogde afgifte van insuline en daardoor verhoogde vorming van nieuw cholesterol door jouw lever doet veroorzaken, doet dus ook een verhoogde afgifte van stresshormonen veroorzaken en dus de terugresorptie van natrium en een verhoogde bloeddruk kan dit in meespelen wanneer je, als je al een verhoogd cholesterolgehalte hebt en een verhoogd bloeddruk hebt, wanneer je daar leuk mee doorgaat en niet dit minder. Dus als antwoord op jouw vraag, Ans. Mijn man komt geen grammetje aan van een calorierijke, suikerrijke drank zoals cola. Hij heeft wel een vol cholesterolgehalte en verhoogde bloeddruk, maar we doen al alles wat we hebben geleerd wat we kunnen doen om dat te minderen. Namelijk consumptie van cholesterol en verzadigd vetrijke voeding minderen en zoutrijke voeding minderen.
dan kan hij toch best dat glaasje cola af en toe blijven drinken. Nou, dat is toch niet verstandig wanneer hij graag wil dat dat cholesterolgehalte en die bloeddruk niet verder verhoogd raakt, maar zelfs daalt. Want de consumptie, de regelmatige consumptie van cola en dus een regelmatige scherpe stijging van jouw bloedsuikerspiegel boven de normwaarden en daardoor de heftige hoge afgifte van insuline doet zowel de vorming van cholesterol in jouw lijf, door jouw lijf stimuleren, als ook de terugresorptie van natrium, met als gevolg dat alsnog dan zijn cholesterolgehalte en bloeddruk, ondanks weinig zoutgebruik en weinig gebruik van dierlijke voeding met cholesterol en verzadigd vet daarin aanwezig, toch nog verder kan stijgen.